Het stikkelbargje. Tomke, Jannejoe en Romke watje boeten. Wat zullen we jou eens doen, Tomke? Nou, we kunnen wel weer een ziekje voor de hinnen. Die vindt ze lekker. Hoe maakt dat dan? Maar je scheppen? Gewoon een gat in de groen graven, dan vindt ze wel. Zo doet buurman het ook. Oké. Tomke draaft naar het hok om te scheppen. Dan zie ik het er een plakje in de tuin. In Cornelia haar groentetuin zit altijd een soort worms. Tomke zet de scheppen in de groen. Ja. Ik kan wel zonder scheppen graven. Zocht al een worm, Tomke? Nee, nog net. Maar daar komt Cornelia aan. Hé, wat mat dat in mijn groentetuin? Oh, Sjanoris, je traap je al mijn planten plat. Dat Ruud, Maar waar zit je worms voor de hin? dat doe je dat maar ergens oors. Je net. Nou, Tomke, Romke en Jannejoe zie ik je een oorplakje. jammer. Hier, bij de hagen. Misschien ben je wel worms. Oké. Tomke truwt de scheppen weer in de groen, Nou, maar het wol net zo goed. die modder die is versen te hut. Hé, Master Sjen. Je lijkt wat onder de bledjes. Tomke smiet de scheppen aan de kant. Wat is dat dan? Het is grien, bruinig en roen. En het had lietse stiekeltjes en een stutje. Een stiekelbarig. Oh ja, maar dan een heel lietske. Een baby stiekelbarig. Oh ja. Tomke, hij beweegt niet meer. Tomke beschot het stiekelbaltje. Hij zit heel in elkaar kroept. Misschien is er wel koud. We maken een bedje verder, maatje. Maar warme tekentjes. Ja. Hast u een bedje voor hem, Tomke? Ik heb wel een bakje. En dan doen we er een handdoek in, oké? Ja, oké. Tomke draaft gauw het hoes in. Al gauw komt er mij een bakje weer om. Nou, lees hem maar in, Jannejoe. Mooi. Jannejoe leidt het baltje in het wasken. Zo. Dan doet ze de handdoek eroverheen. Vindt er al wat warm, Jannejoe? Nee, nog net. We moeten het bedje in de zinnen zetten. Dan wordt het wel warm. Oh, ja. Ze zet het bakje op de tuintafel in de zinnen. Maar het baltje begint net te bewegen. Ik denk dat er naar de dokter moet. Hij is grifziek. Ja. Tomke denkt even na. Ja, Dan roept er... de dierenambulance. Die helpt altijd zieke beesten op. Ja, du magst gauw bellen, Tomke. Ik weet het noemen net. Ik wil weer eens een telefoon. In een hoes. Als Tomke weerom komt, drukt Jannejoe op een knopjes. Ja, en dan die. En nog een, en nog een. En die en dat. Ja. Maar de dierenambulance, wat kan ik van hem doen? Ja, hallo. Wij hebben een stikkelbaartje voor een ziek stikkelbaartje. Kan je hem die ik opheljen? Een stikkelbargje? Wat is er met hem? Nou, dat weten we net. Ja, hij is zijn mem kwijt. Waar bist u? Ik ben Jannejoe. Waar? Jannejoe. Jannejoe. En waar wennest u, Jannejoe? Nou, ik ben nu bij Tomke en Romke. En daar is het stikkelbarige ek. Oh, Tomke en Romke. Ja, die kennen wij wel. Wij komen erom. Ze komen. Oh, wat wordt het lang. Hij moet net dier gaan. Kom, we gaan bij de dik staan.
Dan zullen we morgen komen. Even later stopt er een witte auto voor de deur. Cornelia komt naar boeten. Wat maakt die zieke biste waar je van de door? Die komt voor uw stiekelbarretje. Hij is hartstikke ziek. Ik ga bellen. Ik weet wel hoe dat moet. Dat had Mem me verteld. Ja, maar je kunt ons net samen... Ah, goeie. Tomke en Romke en Janne. Daar wien wel. Waar is de patiënt? Hier in het bakje onder het tekentje. Hij is zo koud. Ja, je moet nou maar je moet ons te doen. Zit er in dat bakje? Nou, dan is het wel een heel ietske. Janne Joe doet de handdoeken aan. Tomke jouwt het bakje onder man. Ken je hem wel weer beter, meidje? De man van de dierenambulance beschot het baltje. Druwt er zin aan. Dan begint het te leidjen. Nou, stap je deze Marine Groen. Is er al thee? Deze had nooit libben. Dit is net een stiekelbarig. Het is een kastanje. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.